Dames en heren, meisjes en jongens, ze zijn al wat ouder, daarom gaan ze er even bij zitten. En de aandachtige kijker heeft waarschijnlijk gezien dat ze op 3 oude stoelen van de vergunde fazant zitten. Maar ze zitten er piekfijn uitgedost bij. Gert heeft zich een nieuw jasje gekocht voor vanavond. Geweldig, hè? Ja, geweldig. Dames en heren, meisjes en jongens, het is allemaal begonnen in 1989 toen, als ik me niet vergis, heeft Samson zijn eerste sprong gewaagd op de schoot van Gert Verhulst. Ja. Dat voelde warm aan, vooral voor Gert. En dames en heren, meisjes en jongens, zie ze daar nu zitten, 3 op een rij. De man met de pet, die kennen jullie misschien uit een ver verleden als meneer Proper. Rap en Proper, meneer Rap en Proper, dat was hij toen, 30 jaar terug. Maar hier zitten ze dan, dames en heren, 89, hoe lang is dat geleden? En een jaartje later was er al een eigen programma voor Samson en Gert. En dat heeft meteen de basis gelegd voor vanavond ook. Dames en heren, ik mag niet zeggen meisjes en jongens, want die liggen al lang in bed. Weet je wat we nu gaan doen? We gaan voor 1 keer nog Danny Verbist, die Samson heeft leren praten. Ik geef even de microfoon aan Danny en hij gaat jullie begroeten als Samson. Wat een goeie dag, iedereen! Oh, ik vind dat zo'n beetje heel, heel leuk, hè? Dat jullie er zo allemaal zijn. Dankjewel. En Gert? Gert, ja, terecht. Dames en heren, meisjes en jongens, we hebben het grote geluk dat Gert een geboren entertainer is, dat Danny Samson heeft leren praten en dat Hans er al die jaren heeft voor gezorgd dat wij jullie allemaal in de best mogelijke omstandigheden hebben kunnen en mogen ontvangen. Dames en heren, iedereen wou er altijd bij zijn. Jullie zijn er vanavond ook massaal bij. We zijn hen ontzettend dankbaar. Hoe kunnen we hen beter bedanken dan door een diepe buiging te maken? Ga eens allemaal buigen. Ik tel tot 3. 1, 2, 3. Doen we dat nog eens? 1, 2, 3. Het doet mij sterk aan iets anders denken, maar goed. Dames en heren, meisjes en jongens, wat een fantastische avond. Oh, wat zijn we hen toch dankbaar. Bedankt. Jullie hebben ons leren feesten, zingen en dansen. Jullie, dankjewel. Dankjewel. Krijgen ze nog een warm applaus.